jou het nooit zijn dat het omgeeft. Jan Dirk, Ja, ik steer. neem het door, want ik mag mijn microfoon hebben. Daar is ze. Ja, jou die maar om mij. Oh, ja. Ja. Het is als een vier. Maar als de Sinten hier rechts staan zitten, ik doe de microfoon even in de bak van de Sinten. Ik hoop dat dat vertrouwd is. Willem die koppelt hem zelf aan. Dus die heeft nou net nu wat er gebeurt. En dan zit er een groep mensen onder de shovels. Eens even zien. Maat er nog meer mensen bij onder? Maat er nog meer mensen mee? Daar sta ik mij. Hij doet het net. Nee? Oh jongens. Er komt een hele berg wetten onder. De bakken die kiepen nou om. Voor al die collega's heen. En het is verschrikkelijke koud, heb ik het idee. Joline, de eerste reactie. Heerlijk, lekker koud en een warme douche. Voor al die mensen die bij ALS geconfronteerd worden, echt weer. Ja, fantastisch, fantastisch, echt. Alles, ja, ik hoop dat er nog volle meer mensen volgen en doneren. Dit is echt fantastisch. Ja, dus is er wel heel koud in. Ik heb het koud, maar van binnen hebben we het waarde. Dat is het belangrijkste. Arjen, kom er eventjes bij. Ja. Die eerste reactie. God. Oh, jongen, ik snel wat. Ik ben nog aan het aantellen. En die smiet een beetje jou er al beneden. Het is koud, Jan Dirk. Ja, Tieten, die reactie. Het valt heel wat aan. Nee! Willem, kom erbij. Willem, hoe ben je het? Femke. Waar is Femke? Femke. Die zit daar onder het folie. Femke, kom erbij. Femke, kom er even bij. Ja, want Femke begon erover natuurlijk, hè. Femke, kom ik met haar warm horen. Dit is het koud. Jezus. Maar ja, ik ben echt heel blij dat we dit dier Ik hebben. ben zo trots op haar. En ik geloof dat dit ongeveer in de buurt komt van wat je villen uit je ALS had. Dat je zeg maar niks meer villen, zeg maar. Wat heftig. Maar ik ben echt zo blij dat ik het dier heb. Ik hier brood verwachten, maar dit weer heftiger dan ik echt voorspeld hier. Ongelooflijk. Wat een ongelooflijk intens gevoel. Het is skrikst. Ja, dit is net omschreeuwen. Dit is net omschreeuwen. Jan Dirk, jongen. Denk jou naar binnen, klommers. Box. Dankjewel. We did it. Woehoe! En Geert Fortuyn, hij kon er helaas echt niet bij wezen, maar dat is ook een van ons van het verhaal. Yes!